Goedenavond, het is zondag 31 januari. Welkom bij Omroep Zeeland, het Zeeuwse nieuws van vandaag. De TBS'er die donderdag niet terugkwam van onbegeleid verlof is aan het eind van de zaterdagmiddag aangehouden in een woning in Vlissingen. De man werd behandeld in TBS-kliniek De Woenselse Poort in Eindhoven. Die kliniek vangt onder andere mensen op die deels of geheel ontoerekeningsvatbaar zijn en een misdrijf hebben gepleegd. Er is niet bekendgemaakt waarvoor de man TBS heeft gekregen. Bomen planten. Gemeenten deden dat altijd in het voorjaar, maar nu proberen ze de bomen voor eind januari in de grond te hebben. Om ze beter te wapenen tegen de eventuele droogte in het voorjaar en de zomer. Bomen die je eigenlijk voor de kerst plant, die hebben minder last van droogte in de zomer erop. De grond is dan warmer, de wortels die kunnen zich beter ontwikkelen, kunnen al beginnen met vochtopname. In tegenstelling tot wanneer je die bomen februari, maart zet, dan is de grond kouder. En hebben ze eigenlijk veel meer moeite om contact te maken met de grond en om die sapstroom op gang te krijgen. Op deze manier zal er minder nazorg nodig zijn en mogelijk ook minder kosten. Want alleen al het extra bewateren kostte de gemeente Middelburg vorig jaar een flinke duit. Ja, enkele tienduizenden euro's. De meeste van de 230 nieuw te planten bomen voor Middelburg hebben inmiddels een plekje gekregen. Dit zijn de laatsten in de rij. Nu zijn ze nog helemaal kaal, maar de toekomst belooft veel. Ervan uitgaan dat ze allemaal goed aanslaan. Hè. We hebben een goede voorbereiding getroffen in de grondhuishouding. Dan heb je over 2 jaar kan het heel een leuk rijtje bloeiende bomen zijn. En wat voor kleuren zie ik dan? Ja, roze, rood meestal. Hè. Ja. Geen bibliotheek, maar een legpuzzelotheek. Walgenaren konden al langer puzzels lenen bij het Polderhuis in Westkapelle. Maar sinds kort kun je ze ook online bestellen en worden ze zo bij je thuis gebracht. Nu met de huidige maatregelen moeten we natuurlijk toch een beetje creatief zijn. Dus we hebben gezegd van nou, dan gaan we alles inventariseren. We maken er een soort catalogus van en die zetten we bij ons op de website. Nou, het is altijd fijn dat je iets kunt doen voor de samenleving. Dat doen we met het museum om de geschiedenis bij de mensen te brengen. Maar dat doen we ook met evenementen, lezingen, andere activiteiten. En ja, de puzzels horen er ook bij. Ah, Marian, ik heb je bestelde puzzel. Keurig. Dus je kan er weer tegenaan. Nou, geweldig. In coronatijd en de avondklok. Het moet nog steeds, hè? Ja, dat is geweldig. Het is toch altijd een beetje zoeken van, wat ga ik nu weer eens doen vandaag? Maar ja, wat dat betreft verzinnen we altijd wel hier op het dorp allerlei van zulke soort activiteiten, hoor. Ga eens kijken, hoor. Ja, zie je? Oh, leuk. Van het Koningshuis. 1000 stukjes. Hoeveel avonden heeft u hiervoor nodig? Nou, 1000 stukjes. Oh, 2-3 weken. Prinses Beatrix is vandaag jarig. En wat blijkt? We hebben in Zeeland de meeste straten, pleinen en lanen die naar haar vernoemd zijn. En we hadden zelfs de primeur. Want eigenlijk vlak na haar geboorte in 1938 vernoemde Breskens een straat naar het prinsesje. Ja, 2 jaar later brak de oorlog uit en werd een groot deel van het dorp plat gebombardeerd. En bij de wederopbouw kwam de straat niet terug, maar hij moet ongeveer hier in deze buurt gelegen hebben. En alsnog heeft Zeeland dus het hoogste Beatrixgehalte van Nederland. Waaronder een straat in Schoondijken. Goh, meneer, de prinses is jarig, maar hier in deze Prinses Beatrixstraat leeft het niet echt, hè? Nee, ik wist glad niet dat ze jarig was. Dus ja, bij deze gefeliciteerd. Ik weet wel op Prinsjesdag en zo, dat er wel altijd met de vlaggen... Dan zie je wel verschillende vlaggen, maar ja... Ik denk dat dat toch wel een klein beetje vergeten wordt ergens. En hoewel er geen vlaggen hangen, komen er toch felicitaties vanuit de Beatrixstraat. Hiep hiep, hoera voor de prinses. Prinses Beatrix, hiep hiep hoera. Hiep hiep hoera. Voor onze prinses. Normaal gesproken staan er in deze ruimte van Healthclub Zeeland Gezond in Middelburg zo'n 30 spinningfietsen, maar nu even niet. De sportscholen zijn dicht, maar eigenaar Erik Mulmeester bedacht daar wat op. Want wat is er handiger dan die fietsen gewoon bij de mensen thuis neer te zetten? Natuurlijk hebben er af en toe een paar hebben een spinningfietsje thuis, maar het grotendeels niet. Dus we hebben bedacht van, kunnen we die fietsen niet naar de mensen toe brengen. Vandaar dat alle spinningfietsen nu in een stoffig schuurtje, zoldertje, slaapkamertje staat en vandaar nog maar eentje hier. Toch gaat zo'n online spinningles nog niet even soepel. Dus iedereen die zijn microfoontje nog aan heeft staan, even zijn microfoon uitdrukken. Ik kreeg een berichtje dat iemand het hoorde. Nee? Oké.
Ja, het is heel anders. Alleen lesgeven, maar het is absoluut leuk. Het doel van de actie is om geen leden te verliezen en ze in beweging te houden. En dat wordt door de deelnemers erg gewaardeerd. Reacties waren allemaal super positief en iedereen is enthousiast en ja, dankbaar dat je dat wil doen als sportschool. Waren er ook meer dan 30 mensen die interesse hadden? We hadden nog wel wat fietsjes kunnen gebruiken, ja. Dat had zeker gekund. Het was een mooie dag met wolkenvelden en zonneschijn en een veelkleurige zonsopkomst, terwijl de minimumtemperaturen toen lagen tussen -1 en -3 graden en er op ondiepe plassen waar geen stroming in zat ook wat ijsvorming. Het bleef vandaag ook fris met een matige oostenwind en het was dus koud, maar wel prima weer om even de hond uit te laten. Vanavond en vannacht wordt het geleidelijk bewolkt en we krijgen later vannacht ook te maken met wat lichte regen, maar misschien ook nog wel even met wat winterse neerslag bij minimumtemperaturen rond 0 of 1 graad boven het vriespunt. Morgen wordt het 4 à 5 graden met in eerste instantie af en toe wat lichte regen, maar in de loop van de middag wordt het droog en krijgen we waarschijnlijk nog een paar opklaringen vanuit het noordwesten. De maximumtemperatuur ligt rond 4 à 5 graden bij een matige wind die krimpt naar het noordwesten. De dagen daarna wordt het regenachtig en steeds zachter met maximumtemperaturen van 9 à 10 graden. Dat blijft ook tot en met donderdag de temperatuur, terwijl we dan tegen het einde van de week weer wat lagere temperaturen kunnen verwachten. Tot zover. Blijf kijken onder meer naar Regionet en onze serie Waar gebeurt over bijzondere plekken in de Zeeuwse geschiedenis. Dit keer het eenzame graf van een Zeeuwse regent uit de 18e eeuw. Nog een fijne zondagavond en graag tot morgen.